Het zuivelbedrijf Friesland Campina had een dreige eerste jaar achter de rug. Zowel de omzet als de winst wienen leger als verliezen hier. Vooral de afschaffing van het molkwotum en de tinvallende verkoopopbrengsten binnen de oorzaak van de mindere resultaten. De afschaffing van het molkwotum zorgde verliezen hier voor een flinke toename van de melkproductie bij de boeren. Maar correct in dezelfde periode kwam er een eind aan de groei van de verkoopmarkt in Wikileaks Afrika en China. Ook de Russische handelsboycott zit het bedrijf nog heel tijd dwars. Dat zorgt voor een prijsdaling en minder winst. De melkprijs lijkt van mei tot beneden de 30 centen de liter. En dat is net goed voor Friesland Campina en de boeren die bij de coöperatie ontsletten binnen. En dus verslagjouwer Gerrit de Boer zit op dit stuit bij Friesland Campina in Ljouwert. Gerrit, komt het resultaat als een verrassing? Nee, zeker net. Het is natuurlijk eigenlijk al een gevolg van wat er verleden hierin zet is. Na de afschaffing van die melkquotum kwam er te volle melken. In jeder wie er natuurlijk een hele grote vraag naar al je producten, naar die merken die stagneren wordt. Maar die melkproductie wie er wel. En die melk moest verwerken worden. Dat is bijvoorbeeld ook in cheese gebeurd, en melkpoeier en in boter. De prijzen daarvan binnen zakken. En dat beschert natuurlijk dat de opbrengsten aannemen en dat de winst ook aanneemt. Verleden die kon ze dat nog compenseren, toch in feite het na-effect van hoe goed het jeder gang, maar dit hier komt de klad des te harder terug. En wat zijn dan de vooruitzichten voor de zuivelmerk? Ja, die blijven onzeker, omdat die merk eigenlijk net verloren is. Er is in bijvoorbeeld Azië wel aardig wat vraag naar de wat duurdere producten. Daar gaat het ook wel goed mee. Maar er ben ik een aantal merken, zoals bijvoorbeeld in Afrika en in China en de Russische boycott die het al niet is. Daar zit het in. En dus de prijzen, daar bloot druk op. Er is nog iedere keer dat oerschot aan melken. Daar wordt wel aan werken vanuit de Europese Unie. Ook vanuit de coöperatie zelf, ook vanuit Friesland Campina zelf. Die bezieken dat boeren minder produceren. Maar vooralsnog is het de vraag wat voor effect er uitkomen zal. Dus het bloot nog onzeker. En Friesland Campina jouwt dan zelf geen winstverwachting aan voor het hele hier, omdat zij het ook net weten. Maar betekent dit grote problemen voor de boeren? Ja, daar komt er natuurlijk het huste terug, want een aantal boeren had flink investeerd toen dat quotum eruit ging. Die dachten van, nou kent wijzen, de vooruitzichten wie een goed, zei iedereen. Dat wie hun ik terug de meesten van de coöperatie bijvoorbeeld verteld. Jongens, het stiert er goed op, dus iedereen begon te produceren. Nou, nog hebben we dat oerschot, is die melkprijs zakken. En dat terwijl zij krijgt die investeringen die in haar. De meesten haar vrij hege leningen zitten diep in de schulden. En voor dat soort boeren is het heel dreig. Nou ja, als die merk nou op korte termijn aanloopt, dan zult het nou wel wat afvallen. Maar hoe langer het wordt, hoe meer boeren echt in de problemen komen. Maar als er te volle melk produceren wordt, zal dan net een tal boeren ophouden matten? Ja, die kans zit er natuurlijk wel. We weten dat een aantal boeren het echt dreig had en dat ze bijvoorbeeld het bedrijf kwijt willen. Het zou misschien voor de merk in totaal ik wel goed wezen, omdat dan natuurlijk toch het mindere hoeveelheid melk de merksituatie verbetert. Maar ja, als je dat als boer treft, dat is natuurlijk verschrikkelijk, want dan ga je gewoon onderuit bij je bedrijf kwijt. En alles wat je verwerken, alles wat je in Leeuwen, valt dan uit je handen. Tegen het aan Gerrit de Boer bij Friesland Campina.